En we beginnen bij Zwiegem. Dan gaan we naar Wergea. Ik weet niet of ik dat goed uitspreek, maar dan gaan we naar Warten. Dit binnen Nel en Koos Voogd. Ze binnen typische toeristen die met de caravan naar Friesland komen. De fiets achterop en zo de provincie ontdekken. Wij komen uit Rotterdam. En via andere campings zijn we hier in Zwiegem terechtgekomen. En we hebben voor Zwiegem gekozen omdat Leeuwarden culturele hoofdstad is. En we daar dus een aantal dagen rond wilden kijken. Herman en Jannie de Bos uit Heemskerk binnen echte cultuurtoeristen. Want waarom binnen zij nou eens in Ljouwert? In ieder geval voor Escher en omdat we zagen dat er ook nog een keramiekmuseum was, nemen we dat er gelijk mee. Maar dat wilden we ook al graag, een keer, keramiek, maar wordt in ene gedaan. En het is tegelijk culturele hoofdstad hier dit jaar, dus dat willen we ook tegelijk een beetje proeven. We kennen alle keer het klassieke beeld van de toerist in Friesland. Erop uit met de fiets en zo geniet je van het landschap. Mooi groen, veel koeien. Leuk. Ja. Nou, ik vind het ook leuk om mensen Fries te horen praten. Ik versta er niks van, maar ik vind het wel grappig dat dialect. Oh? Het is een taal. Oh ja, die taal. Ja. Maar ik, de cultuurtoerist kent in Wurg zien of haar het ophelje in uw provincie. Heel mooi, prachtig, mooi. schitterend. Vooral de omschrijving van de geschiedenis van het porselein. Ja. Hoe de Oost en West elkaar beïnvloed hebben. Dat komt hier heel mooi uit de verf. Erg mooi. Erg mooi. Vraag is vanzelfs of toch culturele haatstad nou echt meer mensen naar Friesland komen. Nou, we hebben daar een weekend hebben we toch wel behoorlijk onder in handen. De laatste 4 weken hebben we al iedere week aan ons nog volstaan. Dus dat is op zich een goede opkomst, goede opkomst de laatste dagen. Is dat beter als vorige jaren? Ja, volle beter. Ja, we hebben daar een jaren, nou, hier moet ik wel eens iets van op, maar wel eens wat droger worden. En nou, we hebben nou de culturele hoofdstad natuurlijk. Dus ja, we hebben toch wel het idee dat dat wel een heel soort opkomst is. Daarvoor zijn we ook naar Leeuwarden gekomen, hè? Een beetje cultuur op te doen. Want als dit de kwaliteit is, dan is het echt de moeite waard om dat in de gaten te houden.